Ik maak een wandeling vanuit Groesbeek en kom al snel langs het Nederlands Wijnbouwcentrum. Groesbeek wordt het wijndorp van Nederland genoemd omdat het de grootste wijnbouwgemeente van het land is. Sinds het begin van de 21ste eeuw is de regio uitgegroeid tot een bloeiend wijngebied met inmiddels zo'n 6 tot 7 professionele wijngaarden en tientallen hectares aan druivenranken. Ik loop langs de op ware grote nagebouwde Waco Glider. Het Glider-monument bestaat uit een stalen skelet van een zweefvliegtuig op ware grootte. De Waco CG-4 is een Amerikaans militair zweefvliegtuig dat tijdens de Tweede Wereldoorlog veelvuldig is ingezet, onder andere tijdens operatie Market Garden. In totaal zijn er in de omgeving van Groesbeek ongeveer 375 van deze Waco Gliders geland. Zij brachten naast manschappen van het 325e Glider Infanterieregiment ook jeeps, aanhangwagens met voorraden en howitsers. In 2014 werd het Glider-monument tijdens de herdenkingen van 70 jaar operatie Market Garden onthuld door militairen van de Amerikaanse 82e Airborne Division. Het staat op een van de landingszones van de 82e Luchtlandingsdivisie. Settles on the hills. Vines are climbing wooden stakes. Quiet lanes between the fields. Some are moving without haste. Old brick walls beside the road. Gardens sleeping in the sun. Every step begins to slow, long before the woods have come. No two corners look the same. Every turn becomes a frame. Round each bend a different
Every path keeps something back, waiting there for watching eyes. Jachtslot Mokerheide ligt op landgoed Mokerheide. Het Art Nouveau-gebouw werd in 1904 ontworpen door Oscar en Henry Leeuw junior voor Jan Jacob Lude, een excentrieke eigenaar met een grote liefde voor dieren. In de jaren 30 werd het een klooster. Tijdens de Tweede Wereldoorlog diende het als verblijf van de Waffen-SS en na de bevrijding als verzamelpunt voor geallieerde zweefvliegerpiloten. Vanaf 1947 boden de Betanië-zusters er opvang aan meisjes. Na een grote restauratie 2020-2023 schittert het jachtslot weer in zijn oorspronkelijke kleuren. Even when the forest grew. Gentle climbs and winding tracks, heather stretching on the rise, past an old estate of stone, standing silent through the years. Rows of vines appear again, following the hills once more. Every valley tells its own without speaking any words. This is more than woodland walks, more than hills beneath the sun. Every path holds yesterday, every step belongs to one. Time moves on but leaves behind pieces only places keep. Some are written into stone, some are carried by the trees. Round each bend a different view, rolling hills in shades of green, woodland trails and vineyard roads, more than photographs have seen. Every mile uncovers more quiet places, open skies. Every path keeps something back, waiting there for watching eyes. Round each bend, one more view.